Ik ben Marilyn Jody Kromme, gehuwd Kartawiria. Moeder van 2 kinderen. Michaya, mijn dochter, die is 15. En Mees, mijn zoon, die is 10 jaar. Mi is Elina Castil. Mi Euroko na SBG, schoolmaakster. Mi de, een jaar die moet op 15 jaar, die mi Euroko na SBG. Mi gezin, nou een gezin voor 12. IT meisje, nou een foboy. En mi nanga mi masra utro meneer Castil. Iwan Castil utro. Utro 25 jaar, een jaar die zie. Sheris Manhoef is Sheris Mahabir, gehuwd Manhoef. Ik ben vrouw van Giovanni Manhoef. Ik ben moeder van 4 kinderen. Student social worker en entrepreneur. Ik omschrijf mezelf als een vrouw die genadig ontvangen heeft van God. Sandra Angelique Panka Bijlhout is mijn naam. Ik ben 48 jaar. Ik ben getrouwd met Rinaldo Emil Panka. Ik mag moeder zijn van een nichtje die uiteindelijk onze dochter geworden is. Die is 18 jaar. Ik ben gezegend dat mijn moeder nog in leven is. Mijn vader is al overleden. Maar ik ervaar het als een zegen om te mogen leven en echt genade van God. Ik heb mogen studeren op de Universiteit van Suriname. En ik heb ook Public Administration op FAR mogen doen, master. Dus in en al genade van de Heer om te mogen leven. Moederschap is je kinderen liefhebben. Je kinderen de juiste zorg geven, je kinderen leiden met de Heer, met je partner. En er zijn voor je kinderen ten alle tijden. Dat betekent moederschap voor mij. En moederschap betekent voor mij eigenlijk gewoon blijdschap. Ik ben erg blij met mijn kinderen. Ik heb heel veel gemeen van de mama. Ik heb schuti sani, ik heb preseri sani ook toe. Voor je dina alsof je aan schuti. Ja, maar voor je den kon bigi, voor kweken den kon bigi. Wel, if God no jepi, allemaal ik go in way. Maar door genade, altijd mi lobby tegen asan disa oso dat mi nou een vrouw san kies genade. Mi kies genade vanaf mijn geboorte, tel ik me kon bigi mi kies genade. Maar mi tegen dat unom shimi dat ai mama no lobo mi lob allemaal. Asem negi mon dim charu a eerste wam asem negi mon dat mi chau allemaal. Mi lobo Temi etaki onom ai mamai weer mi de nee. U arki, dat goes don dat praxeri. Moederschap betekent heel veel voor mij. Natuurlijk is het de verantwoordelijkheid om de kinderen groot te brengen. En hopen dat alles natuurlijk goed gaat. Maar het is niet altijd zo makkelijk. Dus het is eigenlijk ook elke dag een uitdaging. De kinderen ook bij te brengen elke dag. Met de liefde van de Heer natuurlijk. Gaat soms niet altijd makkelijk. Maar natuurlijk als we Hem aanbidden en elke dag vragen om bescherming, dan gaat het zeker goed. Het moederschap is een belangrijk aspect in het leven van kinderen. Omdat, laat me zo zeggen, die omarming van het kind dat geboren wordt, is het eerste contact van ik behoor toe aan iemand. En ik denk dat het belangrijk is dat we erbij stilstaan dat moeders de eerste opvoeders zijn en daarmee de eerste normen en waarden aan een kind overdragen.
Dus dat moederschap een belangrijk element in het leven van een mens die op aarde mag komen van Gods wegen. De grootste uitdagingen rond het moederschap is voor mij eigenlijk het feit van, doe ik het goed? Het is een vraag die ik mezelf elke dag stel. Doe ik het goed als moeder? Op het moment dat je iets doet met je kind of iets meemaakt met je kind, stel je jezelf de vraag, heb ik het goed gehandeld? Heb ik het goed gedaan? Wat voor effect heeft dit op mijn kind in de toekomst? Dus het is echt, voor mij is het echt elke dag vragen, ben ik goed bezig, ben ik niet goed bezig? En natuurlijk als je een partner hebt naast je, die je op bepaalde dingen wijst, dan denk je van, hé, ben ik correct, ben ik niet correct? Het is echt een heleboel vragen in mijn hoofd. Dat is de grootste uitdaging wat moederschap betreft voor mij. Uitdagingen rondom het moederschap. Ik heb wel eens een mevrouw horen zeggen, een zuster horen zeggen, dat ze niet zo goed mee wist om te gaan nu ze een kind heeft. En dan zijn er zoveel trauma's die kunnen ontstaan na die zwangerschap. Ik denk dat dat een grote uitdaging is waarover er weinig wordt gesproken, terwijl veel moeders ermee geconfronteerd worden. En daarnaast heb je ook situaties waarbij vrouwen het moeten leren om te gaan met het kind. Ik bedoel, je leert het niet op school. Hoe moet je borstvoeding geven en hoe moet je überhaupt omgaan met een kind dat schreeuwt. Dus dat aanvoelen en aanleren, dat traject, ik denk dat dat voor velen een uitdaging is. De Bijbelboek dat ik China goed doe. Maar tegenwoordig, maar ik nou mijn ook eens op cherem, nou aan voor morgen, nou aan voor opzien. Maar nou you en meki. En nou you, want midis donja met eigen tak ano met me be big gados refi tak me no one more en die attenf gado doro a stopping. No one middel me no gebruik. A stopping. En no mijn aanvoeding vrokto. In het dagelijks leven spelen een heleboel factoren een rol. En natuurlijk wanneer de kinderen zo af en toe een beetje ongehoorzaam zijn, dan probeer je de kinderen op de juiste manier, volgens het woord van God, volgens de Bijbel, de kinderen aan te wijzen wat wel en niet goed is. En zo probeer ik dan dagelijks de kinderen op deze manier dan op te voeden. En ik blijf zeggen van welke uitdaging er ook is, laten we ervoor kiezen bij God te gaan met wat we voelen, wat we ervaren. Van Heer, ik heb nu een mensenkind waarvoor ik moet zorgen, you have to help me. En daarmee denk ik dat het een stukje beter kan gaan. Maar het is niet het makkelijkste om te doen, omdat je verantwoordelijk bent om een mensenkind op te voeden tot een volwaardig mens. En die te laten functioneren in die samenleving met anderen en voor zichzelf op te kunnen komen. En dat is best een uitdaging, ja. Elke dag dat je leeft is een getuigenis. Elke dag dat je kind gezond en wel is een getuigenis. En onze grootste getuigenis is toen mijn dochter ziek werd. En ze was helemaal lam. Je kon helemaal geen, het leek alsof ze geen leven had. Zo ziek was ze. En onderweg naar het ziekenhuis waren we aan het bidden. Ik bad maar en ik bad maar, omdat ik zo graag een meisje wou hebben. En ik kreeg uiteindelijk een meisje. En ze werd ziek, helemaal ziek, dat je er echt, het leek alsof ze niet meer zou leven. Dat was eigenlijk de grootste dip voor ons als gezin. Maar we baden maar. Onderweg naar het ziekenhuis, in het ziekenhuis. En godzijdank, binnen een week was ze opgeknapt. En ze mocht naar huis en ze is sindsdien nooit meer zo ziek geweest. Is voor ons eigenlijk een grote getuigenis dat God gebeden verhoort. Dat God daar is voor je en dat God je nooit in de steek laat. Vooral als hij je iets heeft beloofd. Ik herinner me, ik heb in gemeente Latour van de Evangelische Broedergemeente heb ik Berlijns catechisatie-lessen verzorgd. En aan het einde kreeg ik toen een kaartje waarbij alle toen catechisanten, dus lidmaten nu van de EBGS, hun naam hebben geschreven. En ze schreven eronder de kinderen van zuster Sandra. En ik had zoiets van, oh, zo geweldig. Dus dat is voor mij waarbij ik denk van, ik doe iets, je draagt bij, maar zij ervaren het op een bijzondere manier. En als iemand kan zeggen van, ik ervaar u als een moederfiguur, dan denk ik van, dat is alleen maar genade, want ik ben niet aangekomen als je moeder, om het even zo te zeggen. Dus dat is voor mij iets dat ik altijd zal koesteren. God heeft heel veel voor ons gedaan.
Het is niet in woorden uit te drukken, maar hij heeft ons altijd bijgestaan. Toch? En ja, we zijn hem dankbaar daarvoor. Voor ons heel gezin eigenlijk, voor de familie, voor iedereen. Maar in het bijzonder voor mijn kinderen. Omdat we weten dat we als ouders, dat we als moeder het goed willen hebben voor onze kinderen. Dus dan bidden wij elke dag daarvoor. En dat krijgen wij ook zeker de zegen van de Heer daarboven. Daarnaast ben ik gezegend dat mijn moeder nog in leven is. Ik dank de Heer elke dag daarvoor. En soms wordt ze moe dat ik er zeg van mama, grand tangi. Soms heb ik het ook voor haar zeg van mama, ik dank u wel dat God mij die zegen heeft gegeven. Dat ik een dochter van u mag zijn. Omdat u ons een voorbeeld gegeven heeft wie Christus is. En dat we kunnen doorleven met Christus. Dus zo wil ik dat deel van het getuigenis in aangeven. Omdat wat ik ervaar is dat God me gezegend heeft om er voor die ander te kunnen zijn. En God heeft me ook gezegend om mijn moeder Joyce Amelia Belfort nog naast me te kunnen hebben. Een getuigenis voor mij, dit is het eerste getuigenis voor mij. Dat na die me bekeer pas. Sam beko in mijn libi. Dat mijn boy be brong. A brong 3 graden. A boy brong verschrikkelijk, want die me charing badatra. Dr. Koolman schreef tegen taki ena hoop. Hoop no bedi abe 2 jaar no betap 3 jaar eten atos wat tapa 3 jaar. A boy brong baka di a brong ade 3 muna atoso. Ana no be makkelijk gimi ala den 3 mun umi be waka go luka boy. Maar toch gado be de mi genade. Mi tegen je terwijl ik mina een vrouw genade, mi kies genade. Ala day mi be waka go. En dat we de uitstap, je stap go naar de landbus. If je missing, in ogwa osonanga futu ya bifu wakago. Abi dona jacones. Dan me go ala day me go temi kumota uroko dan me go. Me go bepaalde de asoso tagi mne o wasing. If je sha boy. Ino bijna jullie ma, if je na dekat ino be man hore fu wasing. Fabe bron. A boy bron verschrikkelijk. Dat me bedenkt dat gado. Eu lasse a boy nisi anokan. Na drapa a bronf a boy dat gado osor mi wan fishun. Mana pas mi be baker mi no be sap next. Da mis do me begi mis do asa ya bedi fenda me begi. Mi tak gado yepi mi no sap begi. Gado yepi mi boy e dede. Ma mi boy bron. Den taka o dede trawan tak mi go sukubu su dresi fu chako pot ge mi tak nee. Nee. Então se mima ook tu bakeer is do allemaal be bakeer. Mitag nee. Da wan den vrouw kom atak sei de no wan go su kubu si dress mitag nee gado dressing. En de dressing man. A boy dona atoso dreamum langa dona atoso di ai kwa oswa kwa nga wan want me futu. Want a kindi fen be a her futu be har chatu. Maar di ai kwa oso de sakanga la her soro kom wan chin pisi soro be de ne futu. Fa au waka, fa au du. Wai sabi na pchinenga ai wa fugo prima no man. Na wande mi moto auroko. Mi shaboye long. Dan barkarin ta ko. Asoro fi yogo maseta. Mama ne da lafu. Mama me wakato. Mi tak faya waka komshi. Mi sha futu de ho wow. Ai waka mi tak thank you Jesus. Gado mi boy libi. Want a situatie voor je bij Luca is king, dat aboy bij de. Maar door genade, a libi gado sawe dini, meku tam dinen en meku potu vertrouwen na een. Wie je zo no toe, meku potu vertrouwen na een. Ai gilibi, en egi dede, maar gilibi. De boodschap die ik wil meegeven aan de moeders die nu kijken, maar ook aan de alleenstaande moeders, wil ik bemoedigen dat ze er niet alleen voor staan. De Heer daarboven, die is er, die ons elke dag bijstaat, elk minuut van de dag, die ons de kracht geeft, wijsheid, inzicht geeft
om zo onze kinderen op te voeden met de Heer in ons midden. Ala de massa abipin, mi e bemoedig utak wisi foto situatie u finde, no jagen moto uit oso, no kiring, mataki en begi gado o yepi you, gado nooit ne libi you. Ala yuru aigi wini aigi krakti you lek madi kena vooral de madi na mang na barikan tak ay na mi wamu chadem chin kon bigi fu kweki def kon bigi ma giden lobby vooral asandati furum mai takiya mi no one thing ina oso ma gen lobby gado o yepi lobby e broko alasani wisi fa situasi de ma gen lobby karen kontak yang no arkinasma na fiyu ala peye drai na fiyu na yu abeng na yu mutakange na yu mu kweke fa kombung wisi fa tranga wan midis donja atranga kweki maar no gifo brada sisa utakanga demshin wabi lobby giden. Ik heb een boodschap voor de moeders die vandaag kijken. Sowieso je kinderen opdragen aan de Heer. Ze zijn geleend. Je bent rentmeester voor je kinderen. Draag je kinderen op. Bid elke dag voor ze. Leid ze zoveel als mogelijk in de Heer. En samen met je partner ervoor zorgen dat jouw kinderen een product zijn van Jezus. Dat wanneer mensen naar ze kijken, ze sowieso weten dat ze in de Heer worden opgevoed. Dat is mijn boodschap. Zoveel als mogelijk je kinderen dragen, elke dag voor de Heer brengen en bidden voor hun gezondheid, dat ze opgroeien en dat ze de Heer altijd mogen kennen. De moeder die nu kijkt, u heeft kinderen onder uw hoede, als het uw biologische kinderen zijn of kinderen van anderen, maar u heeft het onder uw hoede. En weet u, ik geloof dat wanneer u de gelegenheid gekregen heeft om voor kinderen te zorgen, dat God u ook in staat zal stellen om voor die kinderen te zorgen. Zo de omstandigheden waarin u bent, misabi. Het is soms moeilijk. En eigenlijk zit je soms met je handen in het haar van famodo, want die kinderen zijn ongehoorzaam, er is onvoldoende geld. Famodo en famochare waka. Maar garo de you krakti. En garo de da wang de egi you sabi na koni, fuchadem chinko na walit fasi. En garo e lange e anogi you. Dus als je ervoor kiest om jouw hand ook uit te strekken en hoor aan of gado, dat voor true inschrijven satiri you en fafuchadem chinko tron bigisma ina grondtapo ina srana kondredisi. Het gaat u lukken. Misschien ervaart u mishandeling, misschien ervaart u financiële situaties. U kunt alles bij God leggen. Gado igib dem ching, maar asandis edangrami. En Gado na you abiftirimi. En hij is de getrouwe. So o dwing, o roko, die agiu fudu na dem ching, o giu akrakti fu man fudwing. Dus hou vast, hori na masra, ade da bigi Gado, hij giu krakti, hij giu sabi na koni, fudu o roko lek mama, na wan boom fasi. Dus houdt u vast en gaat u door, want u kunt een geweldige job doen als moeder. En bedankt dat u deze kinderen onder uw hoede heeft en dat u het op de beste manier kan en wil doen. En God bless you en een gezegende moederdag voor uw beste moeder. Het Surinaams Bijbelgenootschap wenst aan alle moeders een gezegende moederdag toe. Wees over niets bezorgd, maar vraag in alle omstandigheden aan God wat u nodig hebt. En dank Hem in uw gebeden. Dan zal de vrede van God, die alle verstand te boven gaat, uw hart en gedachten in Christus Jezus bewaren. Filippenzen 4, vers 6 tot 7, gehaald uit de NBV 21 vertaling.